Jamstalk. Als je knokken niet meer krijgt uit je kop, Jamstalk. Ouwe hoeren zonder rem op de klok, Jamstalk. Voor mijn strijders en mijn vechters pas zinnen. Ga lekker zitten en laten we beginnen met de Jamstalk. Yo Jams, mijn naam is Max en Glory heeft redelijk recent een release gedaan over een gevecht tussen Badr Hari en Alistair Overeem. En wij zijn hier vandaag in Rotterdam om te gaan kijken, wat vinden mensen hier eigenlijk van? Nou, ik sta hier vandaag naast. Jan. We staan hier vandaag naast Jan en ik had een aantal vraagjes. Kent u Badr Hari? Niet persoonlijk. Oké, okay, kent u Alistair Overeem? Net zo min persoonlijk. Nooit mee geschaakt dus? Nee. Damme ook niet? Nee. Helemaal niks? Nee. U kent ze alleen als vechters dus? Nou, eigenlijk alleen die eerste moet ik eerlijk zeggen. Niet Alistair Overeem? Nee. Oké, nou, dat is een lacrosse speler en die gaat dus binnenkort kickboksen tegen Badr Hari. Daar gaan we. Nee, dat was een grapje. Hij is ook gewoon een vechter. En Glory heeft onlangs gereleased dat die twee tegen elkaar gaan vechten. En mijn vraag nu is, denkt u misschien dat kickboksen groter gaat worden in Nederland door de komende jaren heen? Ik heb echt geen flauw idee. Ik kijk die wedstrijden nooit, man. Dames en heren, we zijn op zoek naar Badr Hari. We hebben niet gehoord dat hij in de buurt is, maar we hopen dat hij in de buurt is. Dus daarom gaan we naar hem zoeken. Dus misschien moet het even aan een paar mensen vragen waar hij is. Misschien is hij wel in de buurt. Mag ik jullie misschien wat vragen? Oh, ik zoek Badr Hari. Ze weten het volgens mij niet. Ik denk toch stiekem dat ze hem wel hebben gezien, maar dat ze het geheim willen houden. Kent u Jamstalk toevallig? Nee, ook niet. U kent het helemaal niet. Maar als u het zo goed kent... Ik heb niet eens Instagram of Snapchat of zo. Dat, helemaal niks. Dus, maar als u Jamstalk zo goed kent, waarom bent u dan nog niet geabonneerd? Ja, omdat ik het nog niet ken, hè. Nou, dat is dan zeker een aanrader, meneer. Heeft u een Badr Hari gezien? Heeft u misschien Badr Hari gezien, mevrouw? Nee? Hij is daar naar binnen gegaan. Is hij daar... Hij is daar naar binnen gegaan, dames en heren. We moeten snel die kant op. Snel. Ik sta hier vandaag naast... Martin. Goedemiddag, Martin. Jij bent hier vandaag lekker aan het skaten, zie ik. Ja, zeker wel. Ik zag je al een paar leuke trucjes doen net, man. Ja, thanks. Kan je hem straks nog even wat laten zien? Ik hoop het, ja. Thanks. Nee, ken jij toevallig Badr Hari? Wel van gehoord, ja. Oké, maar niet nooit mee geschaakt of zo? Nee, dat net niet. Ook niet darten? Nee, die kans heb ik helaas gemist. Puzzles? Wel geprobeerd. Jenga? Gevraagd, maar je wou niet. Is leuk, hè, Jenga? Ja, is nice. Dan zou ik een Jenga doen. Ja, is goed gezegd. Dat is goeie. Ken je Alistair Overeem? Ja, iets minder vaak van gehoord dan Badr. Ja, dat is een lacrosse speler, hè? Ja, precies. Ja. Nee, dat is natuurlijk, dat is een kickboxer. En nou, die twee die gaan dus binnenkort met elkaar de ring instappen, man. Okay, en mijn vraag aan jou is, denk jij dat kickboksen groter gaat worden in Nederland? Ik denk het wel. Jij denkt wel dat het echt een soort nieuwe doorbraak gaat maken? Het biedt wel mogelijkheden. En praten we dan over het level van basketbal groot of voetbal groot? Ik denk eerder voetbal. Wel zo groot? Ik denk het wel. Heel groot. Ja, het is wel. Net zo groot als jou. Ja. Goed, ken jij toevallig zelf vechtsporters? Een collega van me, die doet aan kickboksen. Oh, nice man. En jij zelf ook? Nee. Wat voor sport doe jij? Dit. Ja, dit skaten gewoon. Ja. Oké, nice man. En kan jij toevallig wel een aantal vechters opnoemen? Nou, ik ga niet heel erg mijn best doen. Dan ga ik mezelf echt verschut zetten. Bijvoorbeeld Conor McGregor. Ja, bijvoorbeeld. Mike Tyson. Dat is ook een mooie. Ali. Prachtig. Floyd Mayweather. Dat is er nog één. Ja, precies. Dat bedoel ik al. Er zijn er al gelijk een aantal. Die had jij kunnen opnoemen, maar nu heb je die kans gemist. Goed, ken jij toevallig Jamstalk? Jamstalk? Nee. Maar als je ze goed kent, waarom ben je nog niet geabonneerd? Dat is een hele goede vraag. Misschien moet je dat eens gaan doen, jongen. Mevrouw, weet u waar Badr Hari is? Nee, ik ben niet van hier. Oh, oké. Nou, we zijn hem aan het zoeken. Ik sta je vandaag naast. Armano, fijne middag. Hi. En nou, ik heb je ook nog helemaal niet gezegd waar het over gaat of iets. Nee, ik weet echt niet wie jullie zijn, hoor. Vertel wat over je seks. Nee, grapje, dat ga ik niet doen. Dat gaan we niet doen. Nee, ken jij Badr Hari? Badr Hari, ja, die ken ik. Hij is die man van het boksen, ja. Ja, nice. Oké. Ja, je hebt je een klein beetje verdiept. Ken je ook Alistair Overeem? Nee, die ken ik dan weer niet. Helaas. Nee, natuurlijk niet. Nee. Nee, dat is een hele bekende lacrosse speler. Lacrosse? Ja, ken je niet lacrosse? Nee. Nee, dat was ook een grap. Hij speelt helemaal geen lacrosse. Nee, hij is ook een vechter. En hij gaat binnenkort staat hij tegenover Badr Hari in de ring. En mijn vraag aan jou is, denk jij dat kickboksen groot gaat worden in Nederland? Nou, ik denk het niet eigenlijk. Nou, ik weet niet of het al groot is. Ik weet dat ongeveer wie er aan de top staat, maar ik ben er niet echt geïnteresseerd in of zo. Maar ik weet wel dat klasgenoten er wel in geïnteresseerd in zijn. Dus ja, ik denk dat het wel een dingetje is in Nederland. Ja. Mevrouw, weet u waar Badr Hari is?
Zegt u? Weet u waar Badr Hari is? Nee. Shit. I'm standing here next to... Scott. Standing here next to Scott. Scott, where are you from? Chicago. Chicago, nice, American. Yeah. Nice, that's nice. Do you know Badr Hari? No, I do not. You do not. Do you know Alistair Overeem? Nope. Those are some Dutch fighters. And is kickboxing a bit big in America? MMA is, yeah. MMA is very big. Yeah. Yeah, UFC and stuff. UFC, yes. You watch UFC? On occasion. Sometimes. Title fights, you know, big belt bag. Big events. Yeah. Who's your favorite fighter? I don't follow the sport. Yeah. You don't follow it, all right. But you know some fighters. Not enough to prove. All right. Can you call out some names? I just said I don't know. A few, maybe five or less. I'd be better at recognizing the names, probably. Recognizing Conor McGregor? Yeah. Yeah, of course. Some boxers. Ooh, Floyd Mayweather. Yeah. Mike Tyson. Yeah. Rico Verhoeven. Maybe. The Dutch heavyweight champion of the world. No. How dare you? How dare you? When's the next fight? The big fight with the Dutch? With the Dutch people. The next upcoming big fight. Yeah. No, I think probably that's going to be the fight with Badr Hari. That's going to be next month. Okay. You should check it up. I think I may. En ik wil onze kijkers uitnodigen om onze website te bezoeken. Champstalk.nl. Daar zie je dat we te beluisteren zijn op Spotify, Apple Podcasts, Deezer en nog veel meer. www.champstalk.nl. Meneer. Jij weet sowieso waar Badr Hari is. Badr Hari, waar hij is? Ja, hij is volgens mij ergens in de buurt. Ja, maar volgens mij was hij daar naartoe gegaan of zo, richting Rotterdam Centraal, ja. Oh shit, man. Ja, man. Je hebt wel een leuk sikje, man. Hey, thanks, man. Ik vind hem mooi. Hey, ik vind hem ook mooi. Ja, sowieso. Ja, daarom. Maar heb je hem gezien net, Badr? Ja, man. Hij kwam met Segway en zo. Hij is met de Segway. We gaan hem zoeken, dames en heren. Fijne dag nog. Later, hè. Yes. Ik zit hier vandaag naast. Juri. Hallo, Juri. Hi. Heb jij een klein beetje verstand van vechtsport? Nee. Helemaal niks? Niks. Ook niet kickboksen of zo? Nee. Ken je wel een aantal namen? Bijvoorbeeld ken je Badr Hari? Van gehoord, ja. Badr Hari, oké. Okay. Alistair Overeem? Nee. Dat niet, hè? Nou, dat zijn dus twee Nederlandse kickboksers. Die gaan dus binnenkort met elkaar de ring in. En ik vroeg mij af, denk jij dat kickboksen groter gaat worden in Nederland? Ik denk het wel. Het is wel echt een beetje upcoming, hè? Jij zit ook meer in de stad en zo. Ja, het is meer gespreksonderwerp aan het worden bij mensen. Ja, ik vind het zelf ook wel leuk. Misschien ook ooit ook wel aan de slag gaan, wie weet. Oh, nice. Want wat voor sport doe je? Geen sport. Geen sport. Maar je wil misschien wel gaan kickboksen of zo dus? Ja, waarom niet? Ja, het is wel heel leuk. En het is ook gewoon gelijk een beetje zelfverdediging. Zeker, ja. Nou, je kijkt het dus ook een klein beetje op tv, af en toe? Nee, ik heb ook geen tv. Je hebt geen tv? Nee. Oh, zonde. Maar je hebt er wel van gehoord, van sommige gevechten dus? Ja, ik maak het wel mee in de media af en toe. Badr Hari en Rico Verhoeven heb je onmogelijk gemist. Ja, ik heb het voorbij zien komen, maar het heeft me niet gegrepen. Meneer, ja? Zit daar de Segway van Badr Hari in? Ja. Ja, zit hij daartussen? Ja, dit is ook gemist. Oh, oké, fijne dag nog. Hij zei ja. I'm standing here next to... Isairo Lindenborg. Where are you from? From Curaçao. Curaçao, nice. Do you know something about fighting sports? Yeah, a little bit. Kickboxing? MMA. Yeah. Do you know Badr Hari? No. No, right. And he's a Dutch fighter. Okay. And he's gonna stand against Alistair Overeem. You know him? No. No, that's all right. But what kind of fighting sports are very popular in Curaçao? You said MMA, right? In Curaçao? Yeah. What's popular there? Pretty much nothing. Nothing? No. From fighting. Karate. Karate, alright. Karate. Oh, daar komt een man aan. Die is net bij de Louis Vuitton winkel geweest. Misschien weet hij waar Badr is. Meneer, weet u waar Badr Hari is? Nee, geen idee, joh. Die loopt hier ergens in de stad rond, man. Oh ja, joh. Ja. Heb jij lekker boodschappen gedaan net? Ja, ik heb een boodschapje gedaan, ja. Oh, dat is altijd leuk. Zit er leuke spulletjes in? Ja, ik denk het wel. Mag ik weten wat voor spulletjes? Ja, tuurlijk. Zit een tasje in. Nice, man. Nice. Ja, toch? Ja, je bent wel gewoon lekker aan het genieten vandaag? Ja hoor, tuurlijk. Absoluut. Vrijdag? Ja, altijd vrijdag. Nu we het over vrije dagen hebben, bent u een beetje bekend met autosporten? Nee, niet echt.
Oké, dan zal u waarschijnlijk Alistair Overeem ook niet kennen. Nee, dat zegt me helemaal niks. Meneer. Ja, meneer. Wie gaat er winnen? Badr Hari of Alistair Overeem? Ja, daar heb ik nog geen uitspraak over te doen. Nee, je volgt het wel een beetje? Ja, ik volg het wel een beetje, maar... Dat bedoel ik, we hebben experts hier. Ik heb het niet zo gevolgd dat ik daar een uitspraak over durf te doen. Oké, is goed. Nou, we hebben natuurlijk afgesproken op deze locatie om hierover te praten samen. Ja. Ik heb je natuurlijk vorige week een mail gestuurd. Heb je mij een mail gestuurd? Ja, okay. Om dit af te spreken. Ja, ja. En je hebt ook ja opgezegd. Ja? Ja, okay. Zeker. Oké. Okay. Dus dan ben ik wel benieuwd, wie vind jij de beste kickbokser van Nederland op dit moment? De beste kickbokser van Nederland? Ja, dat was mijn vraag. Ja. Ja, dat is even nadenken hoor. Ja, dan denk ik toch wel, hoe heet die nou die van Badr Hari heeft gewonnen? Rico Verhoeven. Rico Verhoeven, ja. Nou, die snap ik wel, die snap ik wel. Ja. Mevrouw, u heeft verstand van vechtsport, klopt dat? Mevrouw, heeft u verstand van vechtsport? Dat is een ja. Goedenavond. Ik hoorde jullie net op een afstandje tegen ons zeggen dat jullie zin hadden om geïnterviewd te worden. Ja. Wie gaat er winnen volgens jullie, denk je? Die Badr Hari of Alistair Overeem? Oh, ik kijk het niet, maar ik denk die andere. Die ander. Niet de ene. Nee. De ander. Ja. Dat is wel een goeie man. Maar je weet wel wie het zijn of weet je dat ook niet? Ik ken Badr Hari, maar ik verder kijk ik niet. Wat voor sport doet hij dan? Tennis. Het lijkt erop, het is lacrosse. Oké. Okay. Het is bijna dezelfde sport. Maar heb je ook verstand van vechtsport? Vechtsport? Ja, vechtsport. Boksen of zo. MMA. Kickboksen. Zulke shit. Oh, daar heb ik van gehoord, ja. Ken je wat vechters? Lionel Ronaldo? Ja, dat is best wel bekend, inderdaad. Hij doet dan kickboksen. Mag ik wat vragen stellen over Badr Hari misschien? Badr Hari? Ja, over Badr Hari, man. Hey, fuck Park weg, broer. Badr Hari is... Broer, fuck Park weg. Fuck die chimies. M.O.B. M.O.B. Hey. Bent u lekker gaan shoppen vandaag, mevrouw? Sorry? Are you shopping today? No, I'm going home. Oh, you're going home. Have a nice flight. Thank you, you too. Thank you. Jamstalk, als je knokken niet meer krijgt uit je kop. Jamstalk, ouwe hoeren zonder rem op de klok. Jamstalk, voor mijn strijders en mijn vechters pas in. Ga lekker zitten en laten we beginnen met de Jamstalk.